Seguidores di 24ore.com, hoy nos está conversando con Annika Stevens. Annika tem mais de 20 anos vive na Aruba e estava uma pessoa que estava pegar na Dubai no momento que estava ter diferentes mísseis e ataques de drone que estava em todo lugar em começo de luna de mar. E nós conversar com ele, passar um pouco de sua experiência e com ele agora sacar por de Dubai para que sua segurança estava no primeiro lugar e assim poder regressar nas islas de Aruba. Sobre essa entrevista na holandês, está nascida na Holanda, pero vive na Aruba maar voor 20 jaar. Annika, dankjewel voor dit gesprek. Ik weet dat het een moeilijke tijd was in de maand maart, maar wij willen graag een beetje horen over jouw ervaring en hoe het eigenlijk was om in zo'n situatie te zijn en uit Dubai te gaan. We gaan praten over wat jouw beroep is, maar eerst even jouw ervaring op 1 maart. Je bent in Dubai in een hotel en je krijgt berichten via nieuws, maar ook op je telefoon. Vertel ons even, wat gebeurde er 1 maart in Dubai? Ja, Mark, dankjewel ook voor je tijd en voor dit interview. En na 1 maart was ik dus in Dubai. Ik was net in Dubai aangekomen, de 28e, dus eigenlijk de dag dat de oorlog begon. Dus die avond, toen begon het dus onrustig te worden. En toen kreeg ik dus de eerste alert op mijn telefoon. Die was in het Arabisch, dus ik begreep ook helemaal niet wat er stond. Maar ik wist wel dat het een belangrijk alert was. Ik heb het meteen verteld. En dat was dus inderdaad zo'n missile alert. Dus ik moest binnen blijven, ik moest weg van de ramen en de deuren. En die avond was de eerste avond, dus niemand wist eigenlijk ook wat er gaande was en wat we konden verwachten. Dus vanuit mijn raam kon ik ze ook zien vliegen, dus ik vond het best wel spannend. Zag je ze vliegen na het bericht of voor het bericht? Ja, dat weet ik niet precies eigenlijk. Het was die avond is gewoon, het staat best wel goed in mijn geheugen, maar zoveel dingen die gebeurden tegelijkertijd dat ik eigenlijk niet meer weet of het ervoor of daarna was. Vertel ons even, je bent een fashion designer. Wat deed je eigenlijk in Dubai? Ik had eigenlijk net een contract afgesloten met een concept store. Dus ik was naar Saoedi-Arabië gegaan om mijn inventaris af te geven. En daarna in Dubai had ik een fotoshoot die ik zou gebruiken voor de Cannes Film Festival, wat ik van plan ben om te gaan doen dit jaar. Dus dat was eigenlijk mijn hoofdreden dat ik daar was. Je zit in Dubai, missiles vliegen rond, je kunt ze zien. Hoe was het eigenlijk in Dubai, dus buiten? Ik bedoel, waren er mensen binnen, buiten toch? Hoe voelde het in Dubai tijdens deze oorlog? Nou, de eerste avond, toen gingen overal sirenes af en je merkte dat mensen wel een beetje bang waren. Ook restaurants en cafés gingen dicht, dus iedereen ging ook naar huis. Die andere dagen, eerlijk gezegd, ik voelde me niet bang in Dubai. Het was rustig natuurlijk, want heel veel mensen hebben inmiddels de stad verlaten. Maar tussen de alarms door, de mensen zijn toch gewoon buiten, de mensen zijn op straat. Dus je voelde geen angst eigenlijk. Je voelde wel meer een vertrouwen dat de mensen hadden in Dubai eigenlijk dat ze beschermd werden. Maar de internationale vliegveld van Dubai, die was ook een target. Toen je dat hoorde en zag, wat dacht je van hoe ga ik weg? Nou ja, eigenlijk mijn vlucht werd al gecanceld op het moment toen ik aankwam. Oké. En het vliegveld... Dus je terugvliegt? Ja, mijn terugvlucht. Ja, en het vliegveld zat ook dicht eigenlijk, bijna die hele week. En ik heb eerder een repatriëringsvlucht meegemaakt tijdens de COVID in India. Dus ik wist wel dat er voor me gezorgd werd, omdat ik op een of ander moment toch het land kon verlaten. Maar ook maakte ik me zorgen om mijn werk, want ik wou mijn werk afmaken eigenlijk. Nou, laten we praten even over die vlucht en dus uit Dubai gaan. Airport was dicht, dus eigenlijk repatriëringsvlucht kan niet vanuit Dubai Airport weggaan. Wat werd er verteld? Je had contact met Nederland, de ambassade. Wat werd er verteld? Wat was het proces om jou eigenlijk uit Dubai te krijgen? Nou, eigenlijk in die week deed de ambassade al oproepen om een contactformulier in te vullen. Dus ze wisten precies eigenlijk waar je zat.
En ze hadden ook je contactgegevens. Gedurende de week is het vliegveld wel gedeeltelijk open gegaan. Oké. Maar ja, KLM vloog dus niet. Dus alleen eigenlijk van Emirates waren er hier en daar wat vluchten. Maar ja, die waren ook eigenlijk allemaal volgeboekt. Dus op een gegeven moment was het op 6 maart. Toen kreeg ik een telefoontje rond de 8 uur 's avonds. Van of ik mee wil op de repatriëringsvlucht die de volgende dag georganiseerd werd. En ik had alleen maar 15 minuten om te beslissen. Maar of ik mee ging of niet. En ja, wat mijn verhaal eigenlijk was, ik ben met 2 koffers naar Dubai gegaan, omdat ik dus al mijn spullen mee moest nemen voor de fotoshoot. En de eis voor die repatriëringsvlucht was dus, ik mocht maar 20 kilo meenemen. Dus op dat moment... Eén koffer, maximaal 20. 1 koffer mag ik maar 20 kilo. Dus op dat moment moest ik kiezen, wat doe ik? Want ja, je kent mijn werk. Dus ja, voor mij 1 tas duurt me 6 maanden om te maken. En ik wou op dat moment al mijn kleren weggooien, maar ik wist ook niet waar dat ik zou belanden. Dus ik moest een hele moeilijke beslissing maken. Dus ik heb de hele nacht gehuild, mijn koffer ingepakt en ik heb een deel van mijn spullen achtergelaten in Dubai. Okay. En toen mochten we ook niks zeggen. Dus het enige wat we wisten is morgenochtend om 6 uur moeten we klaarstaan. En dan worden we met de bus via Oman het land uitgehaald. Meer dan dat wisten we op dat moment eigenlijk niet. Dus over jullie vanuit waar het vliegtuig uiteindelijk zou vliegen? Nou, we wisten wel dat we vanuit Oman weg zouden vliegen. Ja, dus we zijn met Hoe ver is het rijden vanuit Dubai naar Oman? de totale reis duurde 9 uur. 9 uur, 9 uur. in de bus? In de bus, ja. Oké. Ja. En met meerdere mensen Nederlandse nationaliteit? Ja, we waren met 4 bussen totaal. Oké, wauw. En hoe was het in Oman? Ja, rustig eigenlijk. Ik kan niet veel van zeggen. Sowieso is het Ramadan, dus gedurende de dag is er weinig leven. En ja, wij waren gewoon ook moe van de hele reis. Dus die tijd in Oman was ik vooral veel op mijn kamer eigenlijk. En de vlucht vanuit daar, begreep ik, werd de eerste keer ook gecanceld? Ja, die werd 2 keer gecanceld. Dus de eerste keer toen we aankwamen dus op de airport na die 9 uur reis, zaten we daar zo'n, ik durf niet precies te zeggen, misschien zo'n 4 uur te wachten. En toen kregen we bericht dat de vlucht gecanceld werd. Toen werden we naar een hotel gebracht. Toen zouden we een vlucht hebben de volgende dag. En die werd ook gecanceld. En uiteindelijk hebben ze een andere vlucht toch weten te bemachtigen. En toen zijn we dus met een militair vliegtuig naar Egypte gebracht. Dus van Oman, met militair vliegtuig, naar Egypte? Ja. En toen, in Egypte? In Egypte moesten we wachten, zo'n 5 uur. En daar is een Transavia vlucht ons komen ophalen en die heeft ons naar Amsterdam gebracht. Oké, wauw, dus een hele traject om terug te komen in Nederland. Ja, dat was al een traject en dan moest ik vervolgens toch naar Aruba, ja. Klopt, oké. Ja. Nou, wauw. En de spullen, je materiaal en zo, die is achtergebleven. Die heb ik. Wat heb je daarmee gedaan? Ik heb ze achtergelaten bij de fotograaf en ik wist dat ze bij hem veilig waren. Maar het zijn mijn baby's, hè? Dus dat was, ja, En wat ik begreep eigenlijk, dat toen je daar aankwam, zag je mensen met meerdere koffers wel. Ja, mensen waren gewoon met 2 koffers en die mochten wel op de vlucht. Ja. En dat vond ik heel erg, want ik heb duidelijk aangegeven toen ik gebeld werd van ik heb 2 bagagestukken. En ze zeiden nee, we maken geen uitzondering. Het is kiezen voor je veiligheid of niet, maar je mag niet meer dan dit. Ik weet dat er een happy ending is met de koffers, maar daar praten we even aan het eind. Laten we even teruggaan, even toch in Dubai. Hoe was de communicatie met vrienden, familie? Mensen zagen dus op televisie verschillende aanvallen en jij bent daar. Hoe was dat contact met familie en zo? Nou ja, ik had met mijn familie dagelijks contact eigenlijk. Maar je bent wel voorzichtig met wat je deelt, omdat je ze toch niet bang wil maken. En zelf was ik niet bang, maar je krijgt meer contact eigenlijk met mensen die in dezelfde situatie zitten. Dus ik heb een aantal vrienden in Saudi-Arabië en in Qatar, dus wij waren eigenlijk heel close in contact, verschillende keren per dag. Want je had toch een soort steun in elkaar eigenlijk. Oké. Nou, wauw. Terug naar de happy ending. Ik begreep dat de koffers terug zijn op Aruba. Dat was ook niet makkelijk. Vertel ons even. Helemaal niet makkelijk. De koffers met al je mooie fashion pieces terug hebt. Nou, eigenlijk hoopte ik eigenlijk dat Dan Salem me zou helpen, want het is eigenlijk buiten mijn wil en toedoen is het achtergelaten. En ik kreeg totaal geen steun eigenlijk. Dus uiteindelijk was het plan of ik vlieg naar Dubai dit weekend, of ik vlieg naar Amsterdam en ik moet een fotograaf daar, of hij komt hier naartoe. En uiteindelijk hebben we besloten van hij komt naar Aruba. Dus natuurlijk moesten we wel zorg dragen voor zijn ticket, maar hij heeft het hier naartoe gebracht. Dus je bent reunited met... Ja, anders kon ik niet zonder tranen met jou praten. Nee, wauw. Ja. Nou, Dubai,
niet de beste ervaring. Zal je teruggaan Ja. richting? Ja, dat wel. ja. Oké. Ja. Wat zou je kunnen vertellen over deze ervaring? Maar wat heb je ervan geleerd? Nou ja, wat heb ik van geleerd? Eigenlijk vooral, weet je, en dat weet je ook als ondernemer, sluit je contracten af. En er staat altijd een clausule in van als er iets gebeurt met het weer of oorlog, dan vallen bepaalde dingen daar niet onder. En dan denk je altijd van, nou ja, dat gebeurt toch niet. Nou ja, dat zie je, dat gebeurt nu dus wel. Dus, Nooit uitsluiten wat er kan gebeuren eigenlijk. nee, en ik zou ook zeggen, be careful what you wish for. Want ik wou heel graag naar Oman gaan. En ja, kijk, nu kwam je dus ook in Oman. In die situatie. Ja. Wauw. Oké. Well, Aruba sila nossa conversar com Anika, Kennedy Masco 20 anos de Aruba, nos conhecer personalmente e nos awak riba social media ora ku etapa na sitwasyon data may di fuligera ayananang nauna ku na visidibi ataka Dubai tabe e dinga caso aqui ela queda pegar e via bus mestera pai 9 horas ba Oman watong avião militar e for di teman viaja by Egipto pabulano e aspetta pa iyo babel at tinaba na Aruba quando ko su passion su trabalho kuta mundo de moda aí be na Dubai ela ia pegar net de momento aí assim nos conversar o amiga para assim aqui compartilhar uma experiência de ta mei de gira para 24horas.com met de Mark Stenson Dance no staan met een Dan notitie. neem ik namens gezagvoerder De Boer en de gele manning nu afscheid van u. We hopen dat u ondanks deze hele situatie toch een plezierige vlucht met ons heeft gehad. En wensen u allen wel thuis. Dank u wel, tot ziens.